I was here to let me the vasen do a medium cost house. The house get for the listed price so yes, a 365, probably can give it a bit lower than 365 is the medium house here. 365. This is a single family home. It's a 2,300 square feet, 4 bedrooms, 2.5 beds, at the half bed downstairs, Crazy. 2 full beds upstairs. So noch stehen, aber nicht zweimal geht daran. Jeder Haus kommt mit a backyard, was er shared. Das heißt schön. Eigene backyard Jeder oder Haus hat eine eigene Backyard. Die kannst das Gate nach die willst. Also du kannst es like a fence in So the back. can like a gate to be across the road, across the lake. Sure. And like That's that right. fence dort, so and it's your backyard. Do is fully detached von beide Seiten. Als In das- the properties down. Man kann machen einen Pool, muss jeder Mensch macht einen Pool. And like bushes. Some bushes don't kennen sein, sayid actually. Oh, gerade, danke. So Is like dat bushes is and he has dat a wat pool. nog hier, siehst du? Ja, der Gas muss in sein jetzt is du ganze Sachiden. Am halb Gas is jiddische Hase. Wow, so it's a pond and jedes a man-made pond, ja? This Ja. is alles man-made to regulating the Sag dir was, sag ich so du in der Mitte sind du das July, August, halb uns regen morgen Sach. Das heißt der raining season. Es meint nicht so in New York, wenn es kein Regen an einer Woche nach 10 Minuten nicht kann sein. Jeden Nachmittag, so 4 Nachmittag, hat sich ein Laser auf 1 Tag, geht's für eine halbe Schuh. Danke. Mit einem mehr Geheime, und auch der wacht er weg. Noch ein Schuh später, ich keine Ahnung, weil es hat einmal geregnet. But the point is, wenn mir regnet, weil es so viel auf einmal, ist die ganze property, alle Sachen ist elevated. Alle lakes do zijn connected from under the ground. Under the ground, so die ganze Really? lake, die ganze system, ja. I'll show you more. Als zodanig flood als een huis, darf zich de wasser halten met 10 feet. Because right Meer, now... 15 feet, so there's 15 feet above. No, there's no, gasjes van Meekheim, there's no basements in Florida. Nothing Right, is built right. below ground. Jede huis, so, alles is elevated, alles, de ganze gegend is designed met hurricanes en floods aan mijn. Gesben. Ik Ich sehe der Alligator, wie sind mal Alligator? Weißt du, wie der Alligator? Oh, das ist auch ein Alligator. Ik zie niet jetzt wat nog more. Florida is the home to alligators, New York is the home to deers and bears. That's it. Lass mal sehen. Ja, wir schon So let's go into this nature house. life, So you no? could technically build, your property goes a full, till the property is till the end of the... Der property geht bis halb Minute zu Bis Fuß. halb noch, bis du. So Ja. du, kijk, Kindo, vind du bis dorten, kannst du machen a beautiful pool. The property nog very wide. Like, Ich hab's versucht, kannst lang ein Pool du, kannst lang ein Park du, hast genick Platz. Hast genick Platz, lang ein Pool. Kijk of je in de hose. The gate, zijn property komt daar aus van de hose met like 15 feet probably van each other. Von beiden Wow, so you Seiten. can make a private, kannst like a große... Sure. Wow. Sure. All right, let's jump into the house. Okay, so lassen wir gaan terug in de weinig. Beautiful. So lassen wir sehen, de guide voor. So basically, you come again, koin naar deze, du hast deze de 2-car garage. So is du in de garage kannst du sehen, de house is gebaut met ziegel. Siehst, kijk. Kijk du, siehst du? It's a brick. Cinder block. Cinder block. De ganze house. The whole house is built cinder 2 block. floors. De ganze Du hast Sache is hurricane shutters. Jede hose komt hurricane shutters in case it geschieht a hurricane. Wenn wir letztes Mal so in a direct... Jura halt zurück. Jura halt zurück. De vorige hurricane season again, so she came to the Schnee season they wouldn't, yeah. Oh, is het de Schnee in New York? Yeah, they would have killed it, but Laat je denken, de houses zijn gebouwd met hurricanes aan mijn. so what is it? The windows, the hurricane windows, everything is covered. The einzige reason dat lang shutters, wenn es gibt hurricane is, wenn es fliegt in dem Sachen, dann schon schießt in the window. But the wind allein kann the Fenster kann stein the window, versteht? Kann stein the wind. So alle Hasen kommen mit granite counters, plain general standards kitchen. Alle Hasen kommen mit appliances, gesehen dishwasher. Zij staat oven, Alles, microwave, alles included. This is our walk-in pantry. This is how popular in the gegend. This is our bedroom in Williamsburg. Exactly, but so, nein, dat die is. A master. Die is een stoeltje open. Weißt du, wo es in New York is dat zo? Als je kan einer aankomen, einer van de uur aankomen en explainen. In New York had iedereen een huis een pantry. A pantry closet. Dus du hast een tiefe closet. Was de gleich nog peisig hebt gewoon de potato bag, de popcorn, whatever. The next to you peisig hebt naar te brengen, de alle halbe leidige bags. Ik heb het gezocht. Ja, warte. So als aan mijn walk-in pantry. Maar ga je? So ga je zeggen, kerst alles zijn. Dus ze weet leiding. Ik heb het gezocht. You can walk in, kannst halt nachher moet het Exactly. Ik wil nog een secret. Du, keine Haltenstecker in the garage. The garage is a storage room. Ah, zoekst du mir halt mal de car draußen. A storage room, other player and whatever you can use it. Dus deze is de plain closet, this is the coat closet met af en schoen. Okay. Dan gaat old closet. Dat is ook een closet. Gans geweest, we moeten maken zoveel closet. Dus du kan codes doen. So ik codes doen. This is the half bed for downstairs. This is a half bathroom downstairs. Yeah.
This had a dining room, living room together. Ja, das ist ein riesiger Raum. Sei eine größte Große Zimmer, Größe Space. man will, sagst du. Du hast alles Open Concept. Alle Hasen Open Concept. Dining rooms are steep, du alle Hasen. In Europe is het gewesen. Ik kom van Europe, is het de Europese staat als aan behalten. Alles so wie rooms met tieren, whatever. Dus met Open Concept, zeg maar naar Rukheid. Wanneer ik bij Ruggen moet doen, ik dacht, ik ga een beetje bonen aan dining room. Ik kan zeggen, Ik ga bonen aan dining room. Nog ook gerealized dat regen, maar wat gaat er ons brengen de tune? Hoe dat de conversation starten? Good. Start. Very good concept. So let me was in the backyard. Actually, nine. Okay, so let me was in the backyard door. This comes to in the backyard. Spoiler alert, du Platz vast zeker. Exactly. But that's basically it's a beautiful science, shiny science backyard, a lake view. We can sit in just Uteman. Bread work. Je gaat hem wel vaak naar huis in de pool, just for the views you can visualize. Wie zo'n pool gaat uitkijken met Tazamian. Tazamian house in the How much backyard. does it cost a proper pool? Depends. Anywhere from 60. It's anywhere from 65,000 up to 150. Man, you can go on whatever. Those an average is like $100,000. That's an average. Fiberglass concrete, wat maken jacuzzi, wat maken waterfall, screen enclosure. Die kent kind of full customizable. There's no like. But the crazy thing is that with the pool, you're still getting under $500,000. Yes. Exactly. Yeah. Exactly. Crazy. And nachher sagt, this initial concept which was pitching to people, Kim, laten we apps maken, ze is er. It doesn't exist already. Making that second homes. So just Shown to 100 people who bought second homes there? Yeah, we like 100 in the gegend. Yeah, again, beëdig come on 100 people that we have second home buys. We have 40, close to 40, 38 full-timers. This is what we have in this community. Som du miljoenen, jetzt in der Winter muschel is du jeden Tag du 2 Millionen Schachers muschel. Wow. But in der Sommer geht noch an Tag 1 Million Schachers, obviously. But schau 2 Millionen beide Seiten. Jante du sag. Jante wird jam, Jante du aber sieken mit der Litwische will da bei der Skier und der wird da, der kennst du das. But is schon eine Sache, was exist. In we're just showing it here was exists the let's Ich will sagen, wie weiß ich der Platz established, hast du 2 Schiel. Good. Das heißt, lassen wir was nu jetzt the second floor. These alle houses, most houses comes through second floor. There's a shiny loft area, shiny seating area. It's a moeilijk wat aan te zeggen. Ik ga moest man op the second floor. Ook daar hangt like books and games. De kinderen komen naar huis. Dus alle second floors zijn een carpet. The carpet. Kinderen komen naar huis, maar play met de fees. Of naar door wakker naar huis. Kinderen gaan liggen de books. They can relax. So mention I replace the carpet with vinyl finish or something. Well, yeah, but ik wil ja keep the carpet. But whatever je daar maar aan zegt. Dan lopen we deze een bedroom. Deze nog een bedroom. Alle bedrooms hebben windows. Closets, sehr shiny size bedrooms. Deze is de master, laten we de master. The master is a klein apartment in New York. Exactly. So the Oh, master, wow. so dit is een riesig groot. Ik heb gemeint, is deze ganze room, zoals ze? Nee, deze is de full bed en deze is de walk-in closet. So deze is basically a closet. Shit, geen kleiden van. Ik kan like een baby do, ik like het is een wild, wat zie je, window, light, alles. Dat is niet stam de house at the closet. This is standard. This is standard. Mede house also. Dat is haar baby room, technisch. Kan alleen een baby door het. Ja? Ja, nog wel. Kan een baby doen. So we Deze is dingen de nog master. Right? Ja, deze is de master bed. De master bed is door als er is een closet. Eine van de closets, ik weet niet maar zoveel. Maar door is een shower, two sinks, double sinks, een toilet. Deze, en door is nog een closet. Nog een closet. De olie is in love with closets. Hij zegt ja, een storage doe voor een wel. Dat is geen ahnung. Wow. Deze dag, the point is, weißt du, we skipped in a year like in both the house. We tried to answer like the Moses McCann because there's no such space. Dus je kan zeggen space. Maar doe zo zoveel plaatsen, maar like de closets, doe closets. Gewoon, dus doe ik niks voor allen. Je doet de full bed voor de upstairs, voor alle brige bedrooms. Dus daar waren een geherige tap. Die tap is door alles. Zeg dus ook door Dit is een laundry room. Daarom geherig dat hier iets te maken. Heerlijk. En dit is bedroom number 4. Je had de laundry area dining room, like bar park. Alle appliances do included the washer, dryer, everything. Alles kan met doen. Alles kan met doen. This is standard. Ooit nee, of zijn of een contract excluding the standard washer, dryer. Right. Nog een bedroom. Doe zoals 3 bedrooms on top. Deze 4 bedrooms. 4 bedrooms. Master. 2, 3. Met de master. So 4 bedrooms, 2.5 beds. They host is 2,300 square feet, excluding the garage. Met de garage is 2,700 square feet. Zoek nog gewoon de prijs van de geef het, zet ze gaan weg. $365,000 for a single family home. Kevin, you gotta be out of your mind. Wow. Let's look at 360, dat maakt het sound beter. The down payment van een house en barpipe. Good. Wie was dat down payment doet, hè? So down payment, ze kijken dezelfde zaak 10%, 20%, whatever it is. Or dan net de primary 5%, you're talking about $15,000. 1.5. $15,000. My first home that I bought was niet zo'n hoge gehad. Zijn hoofd gekocht dan moet voor $244.
Mit man moving, this is a moeilijke point. Down payment, closing costs with a moving truck in $15,000. For down payment, we're $12,250. Man, closing costs were $900. A moving truck, we're nog $2,000. Less than $15,000. I had all my stuff right here with my own home. Insane! That's it. Wie zijn we dus, Evie? In the Creek Preserve Community, dus zwei Communities, ein von der zweite. Deze Shield mit Wochen Schabbat. Aber zoekst du a jiddish Community, das sind zwei Schielen. Hier zijn er twee Shield. Ein Weg, da. Gar nicht steuern. Anyway, so. Aber du bist nicht so. Nein. So let's show you this Shield. Fahren wir gerade an der Shield, der Basen, so viel Lakai. So deze basically the main shield. De Wochen is door de miljoenen, de andere shield is nooit offen voor Shabbos. So deze. Was ist eine two Schielen? Eine ist Water, eine zoekst du? Eins in andere communities, gaat er schön water. Dat is wat ik zie wat. So, die kaufst das ein Haus du. Die kaufst eine neue Top, eine neue Sache. Und so haben du eine Kusche Keile Mikve gebaut. So is, das ist jede kusche keile mikve. Ja, jetzt ein paar Schucke. Full concrete, this is kusche. Ze is gebouwd gewoon, ze is de kist van de zijn de pipe. Ze is de gutters, ze is begint er op een pipe. Ja. Die pipes zijn aangevoerd bis door, dus ik lijkt het mij geschommen. Dacht da in van Tampa. Zie hij schwitz. Dus daar gevoel niet geest. Hast dat daar en du. Zomaar daar zie hij schwitz. Hij woont niet door, maar hij had zomaar door een huis voor hem. En hij komt erop door eenmaal een goeie, hij komt er weer de jant erop door. Dat is de second home, komt de jant ook uit hem treffen. Exactly. Nee, dat is zo. Is een tzadik van Ayid, hij hiesen dan gewoon moeilijk übergehen van de community. En dan had hij we get Shirim do, en een keer van de heksen, de grasserie, en een keer van de Eruv. Any zaken, de mikve. Ik geef mijn heksen op de mikve, is ook gedaan van Mikve USA. In het vliet de ganze ja. Letzte woche zijn in Canada, geef mijn mikve. Ja, hij bouwt me gewoon van Mikve USA. Ik get a heksen. And he's Bukhsham, he's very on top of it, and everybody loves him. Nice. Welcome to the Shield. Jetzt lassen wir gerade in the Shield. Nog soliciting, maar van je mitten daar mensen aan klappen verkocht van solar panels. Dus doe je dit van hem met de solar panels? So du had me naar Shield. Bitte nicht blocken the driveways, mal brunch, man kann du kaufen breakfast, du kommst for vacation, hast du sourdough, alle kannst du auch kaufen. Dus du eine von den Glas weggehaald, eine Glas verkaufen da in deze kitchen, hat catering. Jetzt kaufen du ganz Shabbos im Träumen, du Platz bei dem machen Meatballs. Meatballs noch de plaats. Wat de kinderen doen, wat dit zich doen? So die kinderen zijn de geiden zijn doen in de shield. Takken? Ja. Zij doen, dus kijk de mooie kinderen doen, kijk hoe de geit voor. Wauw, ik heb een kijk hebben. Mooie kinderen, doe een geiden doen. Ik heb een kijk hebben, ik heb hier geiden doen. Maar laat me zo, maar lijken me laat met. Zie. Okay, so this is basically the shield, a riesige shield, but they do around, this is usually the shield. Bizdo, so gaat er über business voor een schank. Maar je kan het zien, ja. Ja, ze hebben gemaakt like de magietse do. Kinder spelen do. Dus kist eraan kijken en zijn. Oh, wat toys do, Lego, malamet. Wat ik gelauw had nu movel magietses als letztes kind daar janten voor meer vrouwen. Vrouwen. Simche kan man see like ja. Exactly. Beautiful shine. Mensen doen dat weer in koidisch. Oh, wat op Shai Bernat. Ja, Shai op Shai nach Zule van Zule. Shai op Shai van Zule. Shai van gewend deze, hoe ze er zo gaan wijzen van gewend deze. De broodjes dat waarschijnlijk saai janten dingen, saai Shabbos dingen. De broodjes is ook de mikve, kijk op de mikve. Van mikve doen? Kijk. Dit is ja. Geven we aan mikve in Tampa. Wow. So de mikve is fully kosher. We zijn in de process om bakken permits in bouwen door een permanent vent. So far gemaakt als temporary vent. Doe zo safety nog een handvol kinderlands gaan aankomen. En deze is de mikve. 100% kosher. Railing. Ze schieten, het had filter. Ze fijn warm. Ze warm. Beautiful. Deze kisten zijn doe zijn de kushere boeires. Ja, Interdem doe de kushere boeires. De bara shukke bara, de zerie bara, gaan we gaan geen bara gaan bara. Doe nog nemen was van boeires? Die kent wel logisch, die kennen ze al logisch. Die kan mij niet kennen. Wat heb ik al gezegd dat we jetzt in de process doen like full permanent vent, so it's going to be a full thing. Du hast eine kleine Mikrobank, schießt mal ein bisschen Neues, nicht so gesagt. Am ik samen ze doen? Ze doen, actually, ja. Ja? Ja, zie je de samen? Zie je de samen? Zie je de samen? The mikve is clean somehow. Ik was stunning. Ja, somebody's taking care of it. Wow. So da ons al wissen, met Kim doe, is du a mikve aufgeset, der Schamestiebel, Kave doe. Ja, Kave-stiebel ook, dat soort. Kave-stiebel ook. Ik ga doen nog een mooie ding gezegd hoe is. Als de community, het is niet mamische community, maar dan hoelen doen, dus neem ik even van de shield met alles, charge $90 a month. Van ieder mens had een host door. Dus Kim doe is aufgeset. Kim is aufgeset, allemaal mensen stijt, maar het is niet kan je swingen kan, je kan je sparen aan tieren, wees het zo, dus gewoon dat is dat stinkt.
Von allem steht, du kommst an einen Platz, und du wirst alles an, der Eier zusammen sitzen, der Mikro zusammen sitzen, der Schiel, so ein Light, so ein Kaffee, weißt du, alles an das. Lassen wir was Electric, jeder Geudisch, Baruch Hashem, Menschen werden im Nadov, Electric for the Shield. Das Geld, genau, Mikro kostet. Exactly. Let's show you the coffee room. Now, du hast the map von der Kusha Eif, das ist ein huge Shader. Kijk, lassen wir was, just the kleine box, this is in the community. So das ist wow, so eigentlich dann die ganze Sache. Nein, so kijk, lassen wir was, close ein bisschen mehr. Sie wohnen in 2 communities. Sie wohnen in der Community, die kriegt Preserve. Und das ist Serrano Community. Kijk, in der Green Alliance, der Shortcut, sie rüber zu gehen von einer Community zum zweiten. Zu schneller zu wachen, wie zu fuhren. Fuhren ist darauf fuhren nachher, und dann fuhren nachher. Aber die ganze Sache ist mit dem Teil. Ja, because du läuft the main wire, so kids. But walking distance habe ich gesagt, sei gut. Then guess du sagen, design for cars. So the shortcuts for walking. Exactly. So du 3 eingeladen da noch gestellt. Wir sagen jede Woche rein. Jeder andere Geist von der Eruv. Und auch so ein Problem kommt mit da rein. Alles considered, verstehst? The coffee room do, a coffee table do. Welcome to the coffee room. Hast Curry coffee. Hast Taster's Choice, was traditionally. Unbelievable pizza do. Buy an Anschka Bäcketje, do a Bäcketje. Exactly. So rausgehen wir doch nicht die Bäcketje. Die will das Bäcketje in Schiel. And shout out to the Culinary Depot. Some donate this for in the shield. Take a culinary. Ja. Wer lichter oder potash? Weißt du, alle Brüder so haben da Hase. Sie haben auch eine Location in South Florida. Haben sie in Miami hat Culinary big location. Oh ja? Ja. In Maduai. Culinary shop. Milch. Ja, du gehege. De Waschmilch, das kommt tun. Das heißt, du Grasserie, alles du Grasserie, alles du Geherig. Jetzt kannst du cover an extra. And that's it. Wow, so Azule bag auch gedoet, so Azule do? Ja. Du so Azule. So dat zo'n pudding geladen van jetzt gar nicht the course actually. Das ist the course, ja. En een Baruch Hashem, es ist eine mooie Dinge Sache, mit zum Beispiel du, especially es kommt op ältere, mit those, zum Gado, it's leider is quite busy, but mag mij zo'n So the members do. The members, but gaan zo so viel. Du arim in de Gegend, ze doen riesige hospitals, voor man van de ganze Welt. Wow. In sommige geestelijke organisations strukt erstmal die alle Sachen, maar zij zeggen mal, de patients komen raus van de hospital, dat gaan op plaats kunnen brengen voor 2 Wochen, whatever, komt hier doen, en natuurlijk is necessary. John Hopkins had a big location, ja. Ja. Children's hospital, so mensen komen all the time. Wow. Du hast mit Wasser, ein Mensch kommt von 5-minute walk von der Haus. It's heiß. Mitten ist, du kalte Wasser, room temperature. It's crazy. Kevin, the shield.